Kai boppen de deur, of een touwtje uit de brievenbus. Wat wie de brood nog veilig, wat wie het lippen kalm en knus. Volk, Kom af je deur, elk roem aan de tafel ta. Bij Jelle, Jeltje, Lietse, Wiepke en vrouw Gratema. Dieven wiene boze mannen uit een jongensboek. Bestienen net in het echt, liek als een heks, een geestesboek. Je geld of je leven, dat kwam uit een stripverhaal. Hands up, dat violinnig kleren, krosse cowboytaal. Heroïne, nooit van jet. Het gong om goud ducaten, net om causeren met junkies, maar om baarlijke piraten. Ding om me hoen, dat stier dan wel voor elke burgerij, maar meestal uit gewoonte, dus dat jij er zou bij. De kaai boppen de deur, of een touwtje in de brievenbus, wat wie de vrouw nog veilig, wat wie het lippen kalm en knus. volk, Kom af je deur, elk roem aan de tafel ta. Bij Jelle, Jeltje, Lietse, Wiepke en vrouw Gratema. De wie ik neer te jatten, goed besjongen, wat hingen wij nou? Jen duur cassettedek en jen cd en video. Jen stereo, hi-fi, maar dure boksen on het behang. Bij het koske van de draadomroep, hier net een diefbelang. In de keuken stier je een grill en dat soort apparaten. Zout, zeep en soda en sleven in treien maten. Het was stelten op het dressoir, een schilderij, mooi een heidepaard. En tolve zilveren leppeltjes in een dwaske in het laad. volk, Kom af je deur, elk roem aan de tafel ta. Bij Jelle, Jeltje, Lietse, Wiepke en vrouw Gratema.